Drie brandweerkorpsen rukten zondagavond 14 februari uit voor een brand op de Industrieweg in Maartensdijk. Volgens de Kamer van Koophandel is daar Dutch Chicken gevestigd. In dit bedrijfspand stond een groot vat vlees droog te koken, wat een enorme rookontwikkeling in de hal veroorzaakte. Buiten hing er een onaangename geur van aangebrand voedsel. Door het ventilatiekanaal was te zien dat er binnen veel rook stond. Vanuit Utrecht was de ladderwagen afwezig, want onze gemeente moest dit redvoertuig exact 2 maanden geleden inleveren. De korpsen Maartensdijk en Groenekan hadden het incident snel onder controle.